Hey, Peter! Hallo, Bas! Hallo! Hey, wat was het net weer leuk, hè? Ja, het was net ontzettend leuk. Ja. We hadden net een lunch met Marjolein en Wikkel. Ja. En niet alleen directeur van Jean Mineur Media Vision, maar ook de grand dame van de Nederlandse media. Hoewel zij zelf, ze hoort het al vaker, ja. Het is niet zozeer een bijnaam, maar een soort van eretitel, is ze er heel bescheiden over. Terwijl ooit is de Carol Libbering, die zij 8 jaar op rij gewonnen heeft, en nu lieg ik niet, gewoon ooit is opgeheven omdat er gewoon geen eind meer aan kwam. En alles maar dezelfde winnares. Vond ik heel dom van de organisatoren van de Carol Libbering. Je moet er gewoon zeggen, 1 keer winnen en daarna oproepelen. Ja. Maar ja, goed, niet iedereen heeft het allemaal zo goed begrepen als wij. Sommige, nou, als sommige andere mensen. Ja, het hoeft niet per se wij te zijn. Nee. Goed. Heus niet. Peter, ja, Bas. Waar wil ik het vandaag over hebben? Ik wil het vandaag hebben over klanten. Over klanten? Ja. Ja. Dat vind ik een goed onderwerp. Is een leuk onderwerp. Kijk, je hebt natuurlijk merken, brands, ja. In Engels, maakt niet uit. En die hebben allemaal klanten. Ja. En het leuke is van merken, vooral grote merken, maar ook kleine merken. Die hebben niet alleen klanten, maar die hebben ook weer toeleveranciers. Tuurlijk. En dat zijn bijvoorbeeld reclamebureaus. En die reclamebureaus, ja, die toeleveranciers, dat zijn dan weer hun klanten. Ja, hé. Ja, ja. Nou, dat is leuk. Wij hebben ook klanten. Hè, als gelukkig als vakmedium. Als marketing report. Ja. Hebben wij klanten. Die noemen we overigens geen klanten. Nee. Die noemen we even een eufemisme voor. Die noemen we partners. Ja, en terecht. Ja, ik vind want dat klanten die komen en gaan, maar partners, ja, dat blijven toch partners. Worden soms zelfs vrienden. Over Marlene gesproken. Maar dat zo is het maar net. Geheel terzijde. Nou, ja, nu we op dit niveau zijn aangereken. Aanbeland. Ja. Ja. Het volgende. Wij hebben in oktober. Ik wou bijna zeggen 11 oktober, maar de datum is niet is ja, goed. Ja, die hangt op aan een het zijde. Het is fluïde. 11, maar 18 hangt, zou ook zomaar kunnen. Hangt af van de geweldige locatie waar wij mee bezig zijn, waar we nu nog even niks over zeggen. Hey. In ieder geval, oktober hebben wij Cross Media Awards. En een van die awards die je kunt winnen is de Cross Media Adverteerder. Heel goed dat je erover begint, Bas. Ja, Cross Media Adverteerder van het jaar. Van het jaar. Nou, nu hoef je er als adverteerder niks voor te doen. Want dat doet namelijk jullie toeleveranciers, ja. De bureaus. Die dragen adverteerders voor. Dus die dragen hun klanten voor. En die hebben altijd even een setje nodig. Omdat reclamebureaus en ook mediabureaus. Een setje of een zetje? Een zetje. Ja. Altijd heel druk zijn met dingetjes. En als ze niet druk zijn, dan zijn ze wel coke aan het snuiven op de Copacabana. Ik neem wel terug. Ja, dat tuurlijk. Vroeger staat vroeger nergens was dat zo. Tegenwoordig is dat niet meer zo. Niet meer zo. Nee joh. Goed. Moet u filmpje opnieuw opnemen of doorgaan? Nee joh, gewoon doorgaan. Ja. Want het is namelijk, dat was vroeger. Vroeger. Nu is dat niet meer zo. Nu niet meer. Nee. Nou, dus. Maar wat wij erover zeggen? Ja, wij al helemaal niet, want wij hebben er geen geld voor. Maar ik vind er ook helemaal niks aan. Ik zou het niet kunnen zeggen. Ik weet het niet. Nou, het gesprek gaat helemaal verkeerde kant op. Nee, maar kijk. Kan nog steeds voortzetten? Ja, dus de ene prijs. En dan komt de volgende, denk ik, of niet? Was je nog niet klaar met deze prijs? Nee, helemaal niet. Het gaat alleen maar over deze prijs. Oh, deze prijs, oké. Okay. Dus voordragen voor de Cross Media Adverteerder van het jaar. Van het jaar. Dat is hartstikke leuk. En dan ben je ook een setje daarmee, hè? Dus is het bijvoorbeeld, ik noem maar, weet ik veel, ik zeg maar wat. Merk X voorgedragen door bureau Ei. En dan win je dat ook samen. Ja. Hartstikke leuk. Dan moet je even naar crossmediaawards.nl gaan, inzenden. Hieronder staat er ook een linkje. Even op klikken. Even invullen welke je voordraagt voor Crossmedia. Adverteren voor het jaar. Ja. En dan even om de urgentie. Wordt het ook. Ja, even om de urgentie nog even weer te geven. Oktober uitreiking, ja. 31 juli, dat is dus deze maand dus. Ja, deadline voordragen.
Dus niks van de na de zomer. Nee, in de zomer. Ja. Sterker nog, voor veel mensen, ik wist het niet. Nee hoor. Nee, zeker. We hebben nu vaak genoeg gezegd. Ja. Hè, Bas? Zeker. Zullen we het nog een keer zeggen? Doe maar. Ja. Draag jouw klanten voor Crossmedia adverteren van het jaar, voor, of uiterlijk op, 31 juli. Ja. En daarna is het echt te laat, want de jury gaat gelijk zich erover buigen. De jury die gaat dus de voordracht oordelen, dus daar moet het ook een gemotiveerde voordracht zijn. Ja. En dan worden daar dan de genomineerde adverteerders uit... Gezondheid, bedankt. Ja. Gezondheid, Peter. Bedankt, Bas. Leuk. Je was me voor. Oh ja. Worden de genomineerden uitgehaald. En dan... Het kan even wat sneller allemaal, hè? God. Dat je niet nog eens een snuifje coke zou kunnen gebruiken. Gosje, mijn hé. Dit filmpje is over.